We draaien deze week een training waarbij wij in onze kerntaak een training hebben opgezet. En zoals u ook hierachter ziet is dat we momenteel een training draaien waar we sociale patrouilles doen binnen de burgerbevolking en proberen hun vertrouwen te winnen en daardoor sociale patrouilles uitvoeren. Niet specifiek in Aruba, maar we zien dat we de laatste jaren in de gebieden waar we komen te maken hebben met de lokale mensen. En daarmee moet je zorgen dat je de vertrouwen wint. Maar we zien ook, en dat is dan niet specifiek Aruba, maar wel in het Caribisch gebied, dat we ook humanitaire hulp moeten bieden. En daarbij moet je natuurlijk erachter komen waar behoefte aan is door met de lokale mensen te praten. En daardoor is er behoefte aan dit soort sociale patrouilles uit te voeren. En niet alleen de nachtelijke, heimelijke operaties die we ook trainen uiteraard. Nou, we zijn nu eigenlijk de gehele redingssquadron is bezig deze week met de training. Maar zoals u hier ziet in deze oefening zijn momenteel is er 1 troep bezig. En deze troep bestaat uit om en nabij 28 personen die nu deze oefening draaien. Momenteel de mensen die nu hier actief zijn, dat zijn de Nederlandse mariniers. Maar wat we wel heel veel gebruiken nu voor deze oefening is lokale partnerdiensten. Maar ook lokale mensen voor de roleplay die we belangrijk vinden. Het is niet dat de collega de roleplay doet, maar lokale mensen. Deze training is al maanden terug, is de voorbereiding. Nou, wat u al ziet, die mannen die lopen hierachter. Dit moeten we natuurlijk ook deconflicteren met de lokale autoriteiten. Dus dat kun je niet zomaar plannen. Dus dit plannen we altijd ruimschoots van tevoren. Om de lokale autoriteiten hier te laten weten dat we aan het trainen zijn. En dit valt gewoon in onze kerntaak. En daarom doen we dit gewoon jaarlijks, laten we dit terugkomen. Omdat we gereed moeten zijn voor die taak uit te voeren. Uiteraard, we proberen zoveel mogelijk de realiteit na te bootsen. Ja, dan kunnen we natuurlijk op de kazerne in Savaneta blijven. Maar het liefst doen we dat buiten de poort en trainen we zoveel mogelijk op het eiland. En met de lokale autoriteiten, maar ook met onze Arubaanse militie.